Goeiedag julle man, kyk jy, ek nou vandag, ek is nou in die Ronialistraat, maar ek het nou besig hier sit, julle sien maar nou die mense wat hier staan. Ek gaan nog op julle onderhoud doen om te hoor hoe dink hulle. Wat dink hulle wie gaan volgende week in Sarah? Die mees wen tussen die oor. Okay, sy naam is nou AJ ne en hy wil nou ek wil nou by hom weet wat dink hy. Wie gaan nou volgende week wen van die All Blacks en die Springbokke die mekaar speel? Wat sê jy AJ? Ik zou zeggen, die bokken gaat winnen zijn. Wat denk jij nou, wie gaat die kapitein die staan volgende week? Ik zou zeggen, nog altijd aan. Deze keer is nog altijd de kapitein. Oké. Het is allebei bezig, er is niks anders bij zijn. Ja, we zijn. Volgende is geen. Die bokken zijn niet geen. Oké, dank je. Oké, Kroeden, wat denk jij nou? Wie gaan nou die wedstrijd tussen Zuid-Afrika en Nieuw-Zeeland winnen volgende week? Zuid-Afrika. Hoe zeg je aan Zuid-Afrika? Dat is die wereldteams. Oké, zo rijdt dan, dank je. Nou kan jullie nou zien. Hier nou zo baie Springbok supporters. Hulle raas as hulle nou gewinnen, dan raas hulle like aan die World Cup. Nou wil ek nou hulle vra wie dink hulle gaan wen. Nou wil niemand praat, jy nou skielik skaam. Dis net 2, 3 mense gepraat het. Ja, nou wat is Springbok ondersteuners is dit dan? Hulle moet sê regtig hier man. Dat is hulle weet die All Blacks gaan wen. Nou is hulle bang om te praat. Is maar net so. Okay, Tian. Wat denk jy nou wie gaan die wedstryd tussen Suid-Afrika en Nieuw-Zeeland win die volgende Sarah se wedstrijd? Die Sarah nou? Ja. Ja, wat kan ik zeggen? Ik moet zo vollende bok, ik man. So, ik denk, we zijn maar van Nieuw-Zeeland, klaar te doen zoals. Van ik zo vollende bok. Oké, dan. Die bokse span, zoals ik nog kan zien. Wanneer laatst Nieuw-Zeeland die bokken gewinnen. Dat is, ik weet maar mee gehad op die bokken. Vollende bok. Oké, dank je man. Oké. Wat het jy nou hoor wat sê Tian? Nou wat denk jy nou van die zaak? Ik weet nog zo baie goed sê oor die zaak. Zij weet nooit man. Ja, losbal was die backline van die oorblik wat we gehad hebben. Hij mannetje van die 6e straat, dat moest Paralian, zij weet nooit. Je praat van Kurt? Kurt Lee Arendse. Oké. Goeie sprinter van kunstbinta van zij. Maar ik is eindelijk, ik heb nou koot. Als Springbok raak om zij. Als gevolg van die peel mannetje wat zo aan die branden zien. Die mannetjes is baie van om zij. Zo ik denk, Nieuw-Zeeland zal die sokjes er heel moet op te rekenen. Een paar seintjes maar, hoe kwam die Springbokken het recht voor hulle om zij. Oké, dank je. Oké, maar